Ek sê zwaar. Kijk hier. Kijk, hij is alweer bezig, joh. Hij is alweer bezig. Skroei die eitje nou. Zo koolstertje en die is nou lijnvis. Toen ons nou die dag gekoop het. Lijnviskop, makreelkop. En stak vir jou eitje. Stak vir jou. Weer lang zo steeds en dan gaan ik gewoon 8 appeltjes skillen en daar bij sit. En ons maar ons breakfast mosie man, hier ons lunch en sappen het. En dan maar kijk waar die anti banaan maak. Ik denk die anti gaan die runaways. Anti gaan runaways maak vandaan.